أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na het reciteren van de Tashahhud, Ta'awuz en Surat al-Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih V. In de vorige preek vermeldde ik het geschil tussen Hazrat Ubaidullah bin Umar en Hazrat Usman radiyallahu anhu met betrekking tot het martelaarschap van Hazrat Umar. Uit die overlevering, en Allah weet het beste hoe authentiek het is, daarin wordt vermeld dat zij ook met elkaar vochten. Ik zal nu de aspecten noemen die aan het licht zijn gekomen na verder onderzoek over deze zaak. Op één plaats is vermeld dat Hazrat Osman nog niet gekozen was als khalifa toen Hazrat Ubaidullah bin Umar zijn dispuut met hem begon. Het is eerder vermeld dat Ubaidullah van plan was om iedere gevangene in Medina te doden. De vroege Muhajirin kwamen samen en confronteerden hem, hielden hem tegen en bedreigden hem. Hierop zei Ubaidullah: bij God, ik zal ze zeker allemaal doden. Dat wil zeggen, alle gevangenen en slaven. Hij hield zelfs geen rekening met de gevoelens van de Muhajirin, zozeer zelfs dat Amr bin al-As onophoudelijk met hem argumenteerde, totdat hij zijn zwaard overhandigde aan Amr bin al-As. Hierna kwam Sa'd bin Abi Waqqas naar hem toe om met hem te redeneren, maar hij vocht ook met hem. Zoals eerder is vermeld, brak er een gevecht uit tussen Ubaidullah en Hazrat Usman. En mensen probeerden het conflict op te lossen. Er wordt verklaard dat toen dit incident plaatsvond, de mensen nog geen trouw hadden gezworen aan Hazrat Usman radiyallahu anhu. Dat wil zeggen, hij was nog niet gekozen als de khalifa, zoals eerder uitgelegd. Op dezelfde manier vinden we ook aanwijzingen dat Hazrat Ubaidullah hierna gevangen werd gezet. Nadat de mensen trouw hadden gezworen aan Hazrat Usman en hij was gekozen als de khalifa, werd Hazrat Ubaidullah voor Hazrat Usman gebracht. Hazrat Usman sprak een bijeenkomst van Muhajirin en Ansar toe en vroeg hen: geef mij uw mening met betrekking tot deze persoon die zo'n wanorde binnen de islam heeft veroorzaakt. Hazrat Ali bin Abi Talib zei: het gaat tegen de rechtvaardigheid in om hem niet ter verantwoording te roepen en naar mijn mening dient hij geëxecuteerd te worden. Dat wil zeggen, verwijzend naar Ubaidullah bin Umar. Echter, sommige Muhajirin beschouwden deze opvatting als onverdraaglijk, hard en extreem, en zij zeiden dat Umar gisteren is vermoord. Moet zijn zoon dan vandaag geëxecuteerd worden? Deze tegenwerping bedroefde de aanwezigen en ook Hazrat Ali zweeg. Niettemin wenste Hazrat Usman dat iemand in de bijeenkomst een oplossing zou vinden voor deze delicate zaak en een suggestie zou geven. Hazrat Amr bin As was onder de aanwezigen in deze bijeenkomst. Hij zei:
Allah heeft jou verontschuldigd voor deze zaak. Dit gebeurde toen jij nog geen leider van de moslims was, en aangezien dit incident niet plaatsvond tijdens jouw khilafat, rust de verantwoordelijkheid hiervan niet op jou. Hazrat Osman was echter niet tevreden met deze mening en vond het beter dat er wat bloedgeld betaald moest worden. Dienovereenkomstig zei hij: ik ben de voogd van degenen die gedood werden, en als zodanig zal ik een bedrag aan bloedgeld vaststellen en het vervolgens betalen uit mijn persoonlijke vermogen. Dit is één mening over dit hele voorval. Volgens Tariq al-Tabari droeg Hazrat Osman Hazrat Ubaidullah over aan de zoon van Hormuzan, zodat hij zijn vader zou kunnen wreken door hem te doden. Echter, de zoon vergaf hem. Bij het bespreken van de vraag of een moslim gestraft kan worden als vergelding voor het doden van een ongelovige, heeft Hazrat Muslim Maud ook verwezen naar het bovengenoemde incident. Ik heb dit eerder verhaald in een van de preken, maar ik zal het nogmaals vermelden om verder licht op de zaak te werpen. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu verklaart: in het Tabri vertelt Qumazban bin Hormuzan het incident van de dood van zijn vader als volgt. Hormuzan was een Perzische leider en was een magier van geloof. Hij werd ervan verdacht betrokken te zijn geweest bij de moord op Hazrat Umar. Vervolgens, zonder enig onderzoek te verrichten en vanwege zijn intense emoties, doodde Ubaidullah bin Umar Hormuzan. Hormuzans zoon verhaalt: de mensen van Perzië hadden kennissen met elkaar ontwikkeld omdat, zoals het geval is, wanneer men naar een ander land reist, hun etniciteit nog meer verschillend wordt. Op een dag ontmoette Feroz, die de moord op Hazrat Umar pleegde, mijn vader, en hij had op dat moment een dolk bij zich die aan beide kanten geslepen was. De zoon van Hormuzan vertelt het. Mijn vader pakte de dolk en vroeg hem: wat doe je met deze volk in dit land? Dit is een land waar vrede heerst. Daarom is er geen behoefte aan zo'n wapen. Daarop zei hij dat hij hem gebruikte om de kamelen te leiden en voor te trekken. Terwijl zij beiden met elkaar spraken, zag iemand hen toevallig. Later, toen Hazrat Umar werd gemarteld, beweerde de persoon dat hij er persoonlijk getuige van was geweest dat Hormuzan de dolk overhandigde aan Feroz. Hierop doodde Ubaidullah, de jongste zoon van Hazrat Umar, mijn vader. Toen Hazrat Osman de khalifa werd, riep hij mij en droeg Ubaidullah aan mij over. Hazrat Osman verklaarde: o mijn zoon, hij is degene die je vader heeft gedood. Dus jij hebt een groter recht over hem dan mij. Dus neem hem en dood hem. En zo nam ik hem mee en ging de stad uit. En wie mij ook zou zien, zou met mij meegaan. Geen van hen betwistte mijn besluit, maar zij verzochten mij slechts om hem te laten gaan. Ik richtte mij tot alle moslims daar en verklaarde: heb ik het recht hem te doden? Iedereen antwoordde bevestigend dat het inderdaad mijn recht was om hem te doden. En toen begonnen zij Ubaidullah te verwijten voor het onrecht dat hij had begaan. Toen vroeg ik: hebben jullie het recht om hem van mij te bevrijden? Zij antwoordden allen: nee, zeker niet. En weer begonnen zij Ubaidullah te verwijten dat hij mijn vader had gedood zonder enig bewijs. Daarop verliet ik hem ter wille van God en die mensen. Uit hun blijdschap tilden de moslims mij op hun schouders op. En bij God, ik bereikte mijn huis bovenop de hoofden en schouders van de mensen, want zij lieten mijn voeten niet eens de grond raken. Deze vertelling toont aan dat het de gewoonte van de metgezellen was dat zij ook de doodstraf zouden geven aan een moslim die een niet-moslim had gedood. Het is ook bewezen dat ongeacht de methode die gebruikt werd, zo'n persoon gedood zou worden. Evenzo is ook bewezen dat een moordenaar alleen door de staat kan worden opgesloten en de doodstraf kan krijgen. Dit is omdat het duidelijk is uit deze vertelling dat Ubaidullah bin Umar werd aangehouden door Hazrat Osman, en het was hij die hem overdroeg aan de zoon van Hormuzan.
Het was niet een erfgenaam van Hormuzan die een zaak tegen hem aanspande of hem aanhield. Hazrat Musleh Maud verklaart verder: hier is het nodig om de kwestie te verduidelijken of een moordenaar moet worden overgeleverd aan de erfgenamen van degene die vermoord is om gestraft te worden, zoals gedaan werd door Hazrat Osman, of moet de staat zelf voor de bestraffing zorgen. Men moet bedenken dat dit een bijkomstige zaak is en dat de islam het aan de behoeften van de tijd heeft overgelaten om het te bepalen. Het land kan datgene aannemen wat het het meest doeltreffend acht op grond van zijn samenleving en omstandigheden. Het lijdt geen twijfel dat deze twee methoden alleen onder specifieke omstandigheden gunstig zijn. Na dit verder te hebben uitgelegd, zal ik nu nog een paar verslagen uit het leven van Hazrat Umar vertellen. Hazrat Umars nederigheid en bescheidenheid ten tijde van zijn overlijden was zodanig dat zijn zoon verhaalt dat hij hem opdroeg: wees gematigd in het bedekken van mijn lichaam voor de begrafenis. Want als Allah voorspoed voor mij heeft verordend, dan zal Hij een beter gewaad in de plaats geven, en als dat niet het geval is, dan zal Hij dit van mij afnemen, en dat ook zeer snel. En wees gematigd met betrekking tot mijn begrafenis. Als Allah mij voorspoed wenst te schenken, dan zal Hij deze uitbreiden, zover het oog reikt, en als dit niet het geval is, dan zal Hij haar vernauwen, zodat zij mijn ribben zal verpletteren. En sta niet toe dat een vrouw mijn begrafenis vergezelt. Prijs mij niet om een eigenschap die ik niet bezat, want Allah kent mij volledig. En wanneer gij mij draagt, loop dan niet snel. Want indien Allah mij voorspoed heeft bevolen, dan draagt gij mij naar datgene wat het beste voor mij is. En indien dit niet het geval is, als Allah mij tot voorspoed heeft verordend, dan draag jij mij naar datgene wat het beste voor mij is. En als dat niet het geval is, dan zul jij het kwade dat jij draagt snel kunnen verwijderen. Naast dit is het ook vermeld dat Hazrat Umar hen opdroeg om zijn lichaam niet te wassen met muskus. Hazrat Osman bin Affan vertelt dat hij naar Hazrat Umar ging en dat hij op dat moment zijn hoofd liet rusten op de dij van zijn zoon, Hazrat Abdullah bin Umar. Hazrat Umar vertelde Hazrat Abdullah bin Umar om zijn hoofd op de grond te leggen. Hazrat Abdullah bin Umar zei: mijn dij en de grond zijn bijna op dezelfde hoogte. Met andere woorden, er was bijna geen afstand tussen de twee. Hazrat Umar herhaalde dit 2 of 3 keer en zei toen: plaats alsjeblieft mijn hoofd op de grond. Hazrat Umar plaatste toen zijn benen bij elkaar en de verteller verklaart dat hij Hazrat Umar hoorde zeggen: ik en mijn moeder zullen geruïneerd worden als Allah de Almachtige ons niet zijn vergiffenis schenkt. En daarna overleed Hazrat Umar. Hazrat Simak Hanafi verhaalt dat hij Ibn Abbas hoorde zeggen dat hij eens tegen Hazrat Umar zei: Allah stichtte nieuwe steden door jou. Vele veroveringen vonden plaats door jou. En zulke prestaties werden bereikt door jou. Hierop zei Hazrat Umar: ik wens redding te bereiken waarbij ik nog een beloning hiervoor krijg, nog de last draag. Met andere woorden, hij was niet trots op deze grote prestaties, noch op de veroveringen die plaatsvonden. In plaats daarvan heerste de vrees en het ontzag voor Allah de Almachtige over hem, en hij was alleen bezorgd over het hiernamaals. Zaid bin Aslam verhaalt van zijn vader dat toen Hazrat Umars overlijden nabij was, hij verklaarde: u koestert twijfels over mijn leiderschap. Bij God, ik wens mijn heil te zoeken op een manier die la alayya wa la li. Dat wil zeggen dat ik nog een straf, nog een beloning zal ontvangen. In verband hiermee verklaart Hazrat Musleh Maud radhiyallahu anhu:
Hazrat Umar was iemand die zijn hele leven besteedde aan het bezorgd en zorgzaam zijn voor de religie van islam. Bij elke gelegenheid bracht hij de meest verheven offers. Wat betreft zijn offers waren zij niet van hetzelfde niveau als Hazrat Abu Bakr, maar wat betreft zijn intenties en motieven waren zij gelijk. Ten tijde van het overlijden van Hazrat Abu Bakr begonnen tranen te vloeien uit de ogen van Hazrat Umar en hij verklaarde: Moge Allah de Almachtige zijn zegeningen schenken aan Abu Bakr, want ik probeerde bij mijn gelegenheden om hem te overtreffen, maar ik faalde altijd. Op een keer droeg de heilige profeet de mensen op om hun rijkdommen te tonen en ik bracht de helft van mijn rijkdommen met de gedachte dat ik vandaag Abu Bakr zou overtreffen. Maar Abu Bakr was mij al voor en omdat hij familie was van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de heilige profeet wist dat hij niets thuis had gelaten, vroeg hij: Abu Bakr, wat heb jij thuis gelaten? Hierop antwoordde hij: ik heb de naam van Allah en zijn boodschapper achtergelaten. Nadat Hazrat Umar dit had gezegd, huilde hij en verklaarde: zelfs bij die gelegenheid kon ik hem niet overtreffen. Hazrat Muslih Maud radhiyallahu anhu verklaarde verder: dat was het niveau van Hazrat Abu Bakr's offers. Hij bracht daarvoor ook offers, maar toen zich een bepaalde gelegenheid voordeed, offerde hij zijn hele vermogen. Aan de ene kant hebben we zulke mensen, en aan de andere kant zijn er degenen die niet eens de kans krijgen om 1/10 van hun rijkdom als offer te brengen, en beweren dat als zij dat zouden doen, zij geruïneerd zouden worden. Hazrat Umar was dicht bij zijn overlijden. Zijn ogen zouden opwellen met tranen en hij zou zeggen: O Allah, ik ben geen beloning waardig, maar alles wat ik vraag is gered te worden van de bestraffing. Dan zijn er details met betrekking tot Hazrat Umars uitvaart en begrafenis. Hazrat Umars zoon, Hazrat Abdullah, verrichtte de ghusl van Hazrat Umar. Het is overgeleverd van Ibn Umar dat Hazrat Umars begrafenisgebed werd geleid in Masjid Nabawi en het gebed werd geleid door Hazrat Suhaib. Het begrafenisgebed vond plaats in het gebied tussen de preekstoel en het graf van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Jabir verhaalt dat de mensen die Hazrat Umar in het graf lieten zakken waren Usman bin Affan, Said bin Zaid, Suhaib bin Sinan, Abdullah bin Umar. Naast hen worden ook de namen genoemd van Hazrat Ali, Hazrat Abdurrahman bin Auf, Hazrat Saad bin Abi Waqas, Hazrat Talha en Hazrat Zubair bin al-Awwam. De beloofde Messias salam verklaart: begraven worden in het gezelschap van de rechtvaardigen is ook een zegening. Over Hazrat Umar staat geschreven dat toen zijn einde naderde, hij een bericht stuurde naar Hazrat Aisha met het verzoek om begraven te mogen worden in de ruimte naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Aisha offerde zich op voor hem en gaf hem die ruimte. Hazrat Umar verklaarde toen: Ma baqiya li hammun ba'da zalik. Ik heb geen andere zorgen meer, want nu zal ik begraven worden naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Op een andere plaats verklaart de beloofde Messias salam: iemand die met uiterste toewijding een band met de Almachtige God ontwikkelt, wordt nooit met ondergang geconfronteerd, zelfs niet als de hele wereld zich tegen hem zou verzetten. Degenen die ernaar streven een band met Allah te scheppen, ondervinden nooit tegenspoed of verlies, en Allah laat zijn waarheidslievende dienaren niet in de steek. Allah is de grootste. Hoe groot was de oprechtheid en toewijding van deze twee mannen, dat wil zeggen Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar. Beiden werden begraven in zo'n gezegend graf, dat als Mozes en Jezus vandaag in leven zouden zijn, zij hun vurige wens zouden uiten om daar begraven te worden. Maar een dergelijke rang wordt nooit geschonken op grond van iemands vurig verlangen of wens. Maar het is een eeuwige genade geschonken door de Heer van Eer. En deze genade wordt alleen verleend aan hen die zijn goddelijke gunsten vanaf het allereerste begin hebben ontvangen. Bij een gelegenheid verklaart Hazrat Muslih Maud radhiyallahu anhu: toen Hazrat Umar dicht bij zijn overlijden was, uitte hij zijn innige wens om begraven te worden in het gezelschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En dus stuurde Hazrat Umar een bericht naar Hazrat Aisha met de vraag of zij hem zou toestaan om naast de heilige profeet begraven te worden.
Het was Hazrat Umar over wie ook christelijke historici schrijven dat zijn bestuur zodanig was dat het ongeëvenaard is in de wereld. Zij gebruiken vuile taal tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dat wil zeggen christelijke historici, maar prijzen Hazrat Umar. Een persoon die te allen tijden in zijn gezelschap verbleef, dat wil zeggen in het gezelschap van de heilige profeet, verlangde er tijdens zijn laatste ogenblikken naar om een plaats te krijgen aan de voeten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Als enige handeling van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou aantonen dat hij iets anders nastreefde dan het verkrijgen van Gods welbehagen, zou Hazrat Umar dan, na de rang te hebben bereikt die hij had, hebben verlangd om een plaats te krijgen aan de voeten van de heilige profeet? Zo was de status van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, als gevolg waarvan Hazrat Umar zijn wens uitte om begraven te worden in de nabijheid van de voeten van de heilige profeet. Er zijn verschillende vertellingen met betrekking tot Hazrat Umars leeftijd ten tijde van zijn overlijden. Ook zijn er meningsverschillen over zijn geboortedatum. Volgens de verschillende vertellingen gevonden in At-Tabari, Usdul Ghaba, Al-Bidaya wa Nihaya, Ar-Riyad al-Nadira en Tariq al-Khulafa wordt Hazrat Umars leeftijd vermeld als 53, 55, 57, 59, 61, 63 en 65. Echter, volgens vertellingen in Sahih Muslim en Tirmizi was Hazrat Umar 63 jaar oud. Hazrat Anas bin Malik verhaalt dat ten tijde van zijn overlijden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 63 jaar oud was. En ten tijde van het overlijden van Hazrat Abu Bakr was hij ook 63 jaar oud. En toen Hazrat Umar overleed, was hij ook 63 jaar oud. Er zijn vertellingen die de gevoelens van de metgezellen ten tijde van het overlijden van Hazrat Umar gedetailleerd beschrijven. Hazrat Ibn Abbas verhaalt: toen het lichaam van Hazrat Umar werd neergelegd voor de begrafenisgebeden, verzamelden de mensen zich rondom. Voordat het lichaam werd meegenomen, bad het volk voor hem, waarna het begrafenisgebed werd gebeden. Ik was ook aanwezig onder de mensen. Een persoon pakte mijn schouder vast, waardoor ik schrok. Ik draaide me om te zien dat het Hazrat Ali ibn Abi Talib was. Hij bad voor Allah om barmhartigheid te schenken aan Hazrat Umar en zei toen: O Umar, je hebt niemand achter je gelaten wiens daden ik liever zou hebben en die voor Allah de Almachtige zou gaan. Bij God, ik ben er zeker van dat Allah jou naast je metgezellen zal plaatsen. Dat wil zeggen dat Hazrat Umar bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en Hazrat Abu Bakr zal zijn. Bij vele gelegenheden hoorde ik de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeggen: ذهبت أنا وأبو بكر وعمر ودخلت أنا وأبو بكر وعمر وخرجت أنا وأبو بكر وعمر. Ik, Abu Bakr en Umar gingen. Ik, Abu Bakr en Umar gingen binnen. Ik, Abu Bakr en Umar gingen uit. Met andere woorden, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou dit zeggen terwijl hij verschillende incidenten vertelde. Jafar bin Muhammad verhaalt op gezag van zijn vader dat toen het lichaam van Hazrat Umar gewassen was en in de begrafeniskleren gewikkeld, hij op een bedstede werd gelegd. Hazrat Ali stond naast hem en prees hem. Hazrat Ali zei: bij Allah, er is geen enkel persoon op deze aarde wiens daden ik liever zou hebben en voor Allah zou willen staan, dan de daden van degene die in deze lijkwade gewikkeld is. Abu Makhlad verhaalt dat Hazrat Ali ibn Abi Talib verklaarde: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was nog niet heen gegaan toen wij ons realiseerden dat na de heilige profeet de beste onder ons Abu Bakr was. En Abu Bakr was nog niet heen gegaan toen wij ons realiseerden dat Hazrat Umar radiyallahu anhu de beste onder ons was na Abu Bakr. Zaid bin Wahab verhaalt: wij kwamen om Hazrat Abdullah bin Mas'ud te zien. Terwijl hij Hazrat Umar noemde, huilde hij zoveel dat de stenen op de vloer nat werden door zijn tranen. Toen zei hij over Hazrat Umar: Umar was een sterke vestiging voor de islam. Mensen zouden hem binnengaan en niet meer verlaten.
Dat wil zeggen dat hij een stevige citadel was waarin mensen zouden binnengaan, maar niet vertrekken. Toen hij overleed, verschenen er scheuren in deze vesting en begonnen mensen de islam te verlaten. Abu Wail verhaalt dat Hazrat Abdullah bin Mas'ud zei: als de kennis van Umar aan de ene kant van een weegschaal werd geplaatst en de kennis van alle anderen aan de andere kant, dan zou de kennis van Hazrat Umar zwaarder zijn. Abu Wail zei: ik vermeldde dit aan Ibrahim, waarop hij zei: bij God, dit is de waarheid. Abdullah bin Mas'ud heeft nog iets groters gezegd dan dit. Ik vroeg wat hij had gezegd, waarop hij verklaarde: toen Hazrat Umar overleed, zei hij, Abdullah bin Mas'ud, dat het was alsof 19e van de kennis met hem was heen gegaan. Hazrat Anas verhaalt dat toen Hazrat Umar werd gemarteld, Hazrat Abu Talha zei: onder de Arabieren of de Bedouinen is er geen enkel huishouden dat vrij is van het verwoestende effect van Umars martelaarschap. Dat wil zeggen, Hazrat Umar zou iedereen helpen en ongetwijfeld zouden zij de effecten van dit verlies voelen. Na de begrafenis van Hazrat Umar stond Hazrat Abdullah bin Salam bij zijn bedstede en zei: O Umar, voorwaar, jij was een grote broeder in de islam. Je stond stevig voor de waarheid en was fel tegen valsheid. Wanneer het gepast was om goedkeuring te geven, deed je dat en je uitte woede uit wanneer de tijd hiervoor geschikt was. Je visie was zuiver, je was nobel, je prees niet overmatig, noch klaagde je. In een verhaal, toen Hazrat Umar overleed, begon Hazrat Sa'id bin Zaid te huilen. Een persoon vroeg: O Abu Lawr, waarom huil je? Hij antwoordde: ik huil voor de islam. Voorwaar, het heengaan van Hazrat Umar heeft een scheur veroorzaakt binnen de islam, die niet gevuld zal worden tot de dag des oordeels. Hazrat Ibn Umar verklaart: tijdens het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zouden we zeggen dat na hem de beste onder hen Abu Bakr was, dan Hazrat Umar en dan Hazrat Osman. Hazrat Huzaifa zou zeggen dat gedurende de tijd van Hazrat Umar de zaak van de islam was als een persoon die op weg was naar het pad van succes en voorspoed. Toen hij werd gemarteld, was het alsof dat succes omkeerde en in voortdurende achteruitgang ging. Met betrekking tot Hazrat Umars vrouwen en kinderen wordt vermeld dat hij in totaal 10 vrouwen had, van wie hij 9 zonen en 4 dochters had. Een van hen was Hazrat Hafsa, die de eer had een vrouw van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te zijn. De eerste vrouw van Hazrat Umar was Hazrat Zainab bin Ma'zoon. Zij was de zuster van Hazrat Osman bin Ma'zoon. En met haar had hij Abdullah, Abdurrahman, Akbar en Hazrat Hafsa. Hazrat Kulsoom bint Ali bin Talib, van wie hij Zaid, Akbar en Ruqayya had. Mulaika bint Jarwal, die ook bekend was als Kulsoom, van wie hij Zaid, Asghar en Ubaidullah had. Qurayba bint Abu Umayya Makhzumi. Aangezien Mulaika en Qurayba de islam niet accepteerden, scheidde Hazrat Umar van hen beiden in 6 Hijri. Hazrat Jamila bint Sabit. Haar naam was Asya, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf haar de naam Jamila. Zij was de zuster van Hazrat Asim bin Thabit, die deelnam aan de slag van Badr. Met haar had hij een zoon genaamd Asim. Van Luhayya had hij een zoon genaamd Abdurrahman Osset. Over de eerste wordt gezegd dat zij Walad was. Wat betekent dat wanneer men een bijvrouw trouwt en een kind van haar krijgt, zij vrij wordt. Er was een andere Walad door wie hij een zoon had genaamd Abdurrahman Asghar. Van Hazrat Hakim bint Haris had hij Fatima. Van Fuqaha had hij Zainab. En van Hazrat Atiqa bint Zaid had hij een zoon genaamd Ayaz.
Edward Gibbon, een beroemde Orientalist, schrijft over Hazrat Umar: de onthouding en nederigheid van Umar deden niet onder voor de deugden van Abu Bakr. Zijn voedsel bestond uit gerstebrood of dadels. Zijn drank was water. Hij preekte in een gewaad dat op 12 plaatsen gescheurd of versleten was, en een Perzische satraap die zijn eer betuigde als aan de veroveraar vond hem slapend tussen de bedelaars op de trappen van de moskeeën van de moslims. Zuinigheid is de bron van vrijgevigheid, en de vermeerdering van het inkomen stelde Umar in staat een rechtvaardige en eeuwige beloning in te stellen voor de vroegere en tegenwoordige diensten van de gelovigen. Onbekommerd om zijn eigen bezittingen, gaf hij Abbas, de oom van de profeet, de eerste en meest ruime toelage van 25.000 dirham aan zilverlingen. 5000 werd toegekend aan elk van de oude krijgers, de overblijfselen van het veld van Badr. En de laatste en de gemeenste van de metgezellen van Mohammed sallallahu alaihi wasallam werd onderscheiden met de jaarlijkse beloning van 3000 stukken. Michael H. Hart heeft een boek geschreven over de 100 meest invloedrijke personen in de geschiedenis en rangschikte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam als nummer 1 en plaatste Hazrat Umar radhiyallahu anhu op nummer 52. Hij schrijft: Umar ibn al-Khattab was de tweede en waarschijnlijk de grootste van de moslimkaliefen. Hij was een jongere tijdgenoot van Mohammed sallallahu alaihi wasallam en net als de profeet geboren in Mekka. Het jaar van zijn geboorte is onbekend, maar misschien omstreeks 586. Umar was oorspronkelijk een van de meest verbitterde tegenstanders van Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn nieuwe godsdienst. Vrij plotseling echter bekeerde Umar zich tot de islam en was daarna een van de sterkste aanhangers ervan. De parallel met de bekering van Paulus tot het christendom is treffend. Umar werd een van de naaste adviseurs van de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam en bleef dat gedurende het leven van Mohammed sallallahu alaihi wasallam. In 632 stierf Mohammed sallallahu alaihi wasallam zonder een opvolger te hebben aangewezen. Umar steunde onmiddellijk de kandidatuur van Abu Bakr, een naaste medewerker en schoonvader van de profeet sallallahu alaihi wasallam. Dit voorkwam een machtsstrijd. Hij schrijft vanuit zijn eigen perspectief. Hij is niet bereid te geloven dat het volk bijeenkwam en een khalifa koos. Niettemin, vanuit een werelds perspectief schrijft hij: hij beloofde trouw aan de schoonvader van de profeet. Hierdoor werd een machtsstrijd vermeden en kon Abu Bakr algemeen erkend worden als de eerste kalif, dat wil zeggen als de opvolger van Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr was een succesvol leider, maar hij stierf slechts na 2 jaar als kalif te hebben gediend. Hij had echter Umar, die ook een schoonvader van de profeet was, specifiek aangewezen om hem op te volgen, zodat opnieuw een machtsstrijd werd vermeden. Opnieuw wil hij zijn eigen wereldse perspectief op de zaak geven. Hij prijst echter Hazrat Umar. Umar werd kalif in 634 en behield de macht tot 644, toen hij in Medina werd vermoord door een Perzische slaaf. Op zijn sterfbed benoemde Umar een commissie van 6 personen op zijn opvolger te kiezen, waardoor een gewapende strijd om de macht opnieuw werd voorkomen. De commissie koos Osman, de 3e kalif, die regeerde van 644 tot 656. Hij schrijft verder: het was gedurende de 10 jaar van Umars kalifaat dat de belangrijkste veroveringen van de Arabieren plaatsvonden. Niet lang na Umars aantreden vielen Arabische legers Syrië en Palestina binnen, die in die tijd deel uitmaakten van het Byzantijnse Rijk. In de slag bij Yarmouk 636 behaalden de Arabieren een verpletterende overwinning op de Byzantijnse strijdkrachten. Damascus viel nog hetzelfde jaar en Jeruzalem gaf zich 2 jaar later over.
In 641 hadden de Arabieren geheel Palestina en Syrië veroverd en rukten op naar het huidige Turkije. In 639 vielen Arabische legers Egypte binnen, dat ook onder Byzantijns bestuur had gestaan. Binnen 3 jaar was de Arabische verovering van Egypte compleet. De Arabische aanvallen op Irak, dat in die tijd deel uitmaakte van het Sassanidische Rijk van de Perzen, waren al begonnen voordat Umar aantrad. De belangrijkste Arabische overwinning in de slag bij Qadisiyah, 637, vond plaats tijdens Umars bewind. In 641 na Christus was geheel Irak onder Arabische controle. En dat was nog niet alles. Arabische legers vielen Perzië zelf binnen en in de slag bij Nehavand, 642, versloegen zij op beslissende wijze de strijdkrachten van de laatste Sassanidische keizer. Tegen de tijd dat Umar stierf in 644 was het grootste deel van West-Iran veroverd. De Arabische legers hadden evenmin hun momentum verloren toen Umar stierf. In het oosten voltooiden zij vrij snel de verovering van Perzië, terwijl zij in het westen hun opmars door Noord-Afrika voortzetten. Hij schrijft verder: net zo belangrijk als de omvang van Umars veroveringen is hun permanentie. Iran, hoewel zijn bevolking zich bekeerde tot de islam, herwon uiteindelijk zijn onafhankelijkheid van de Arabische overheersing. Maar Syrië, Irak en Egypte hebben dat nooit gedaan. Deze landen werden door en door Arabisch en blijven dat tot op de dag van vandaag. Vervolgens schrijft hij: Umar moest natuurlijk beleid bedenken voor de heerschappij over het grote rijk dat zijn legers hadden veroverd. Hij besloot dat de Arabieren een bevoorrechte militaire kaste moesten zijn in de gebieden die zij hadden veroverd, en dat zij in garnizoensteden moesten wonen, afgezien van de inboorlingen. De onderworpen volkeren moesten hun islamitische, grotendeels Arabische veroveraars eerbetoon betalen, maar verder met rust gelaten worden. In het bijzonder mochten zij niet onder dwang tot de islam worden bekeerd. Uit het bovenstaande blijkt duidelijk dat de Arabische verovering meer een nationalistische veroveringsoorlog was dan een heilige oorlog, hoewel het religieuze aspect zeker niet ontbrak. De prestaties van Umar zijn inderdaad indrukwekkend. Na Mohammed sallallahu alayhi wasallam zelf was hij de belangrijkste figuur in de verspreiding van de islam. Zonder zijn snelle veroveringen is het twijfelachtig of de islam vandaag de dag zo wijd verbreid zou zijn als thans het geval is. Bovendien is het grootste deel van het gebied dat tijdens zijn heerschappij werd veroverd, sindsdien Arabisch gebleven. Het is duidelijk dat Mohammed sallallahu alayhi wasallam, die de eerste stuwende kracht was, het grootste deel van de eer voor deze ontwikkelingen moet krijgen, maar het zou een grote fout zijn om de bijdrage van Umar te negeren. De veroveringen die hij maakte, waren geen automatisch gevolg van de inspiratie die Mohammed sallallahu alayhi wasallam hem gaf. Enige uitbreiding was waarschijnlijk onvermijdelijk, maar niet in de enorme omvang die het deed onder Umars briljante leiding. Hij voegt er vervolgens aan toe: het kan enige verbazing wekken dat Umar, een in het Westen vrijwel onbekende figuur, hoger is gerangschikt dan beroemde mannen als Karel de Grote en Julius Caesar. De veroveringen die de Arabieren onder Umar hebben gemaakt, zowel in omvang als in duur, zijn echter aanzienlijk belangrijker dan die van Caesar of Karel de Grote. Dan schrijft professor Philip K. Hitti in zijn boek Geschiedenis van de Arabieren: de energieke en getalenteerde opvolger van de profeet, Umar, 634 tot 644, die torenhoog was, een sterke lichaamsbouw had en een kale hoofd, bleef tenminste enige tijd nadat hij kalief was geworden in zijn levensonderhoud voorzien door handel te drijven en leefde zijn hele leven in een stijl die even onopvallend was als die van een Bedouïnse sheikh. In feite is Umar, wiens naam volgens de moslimtraditie de grootste is in de vroege islam, na die van Mohammed sallallahu alayhi wasallam, door moslimschrijvers verafgood om zijn vroomheid, rechtvaardigheid en patriarchale eenvoud en behandeld als de personificatie van alle deugden die een kalief zou moeten bezitten. Hij schrijft verder: zijn onberispelijk karakter werd een voorbeeld voor alle gewetensvolle opvolgers om na te volgen.
Hij bezat, naar men zegt, slechts 1 hemd en 1 mantel, beide opvallend door hun lappendeken, sliep op een bed van palmbladeren en had geen andere zorg dan de handhaving van de zuiverheid van het geloof, de handhaving van de gerechtigheid en het overwicht en de veiligheid van de islam en de Arabieren. Deze verslagen zijn aan de gang en zullen, als God het wil, in de komende preken worden voortgezet. Op dit moment zal ik de begrafenissen van enkele overledenen leden vermelden. De eerste is die van gerespecteerde Sahibzada Asifa Masood Begum Sahiba, echtgenote van Mirza Mubashir Ahmed Sahib, die de zoon was van Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu ta'ala anhu. Zij overleed onlangs op de leeftijd van 92 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zij was de kleindochter van de beloofde Messias alayhi salam en de jongste dochter van Hazrat Nawab Mubaraka Begum Sahiba en Hazrat Nawab Muhammad Ali Khan Sahib. Zij was de schoondochter van Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu ta'ala anhu. Bij de gratie van Allah, de Almachtige, was zij een Musia. Zij werd overleefd door een zoon en 4 dochters. Haar zoon Tariq Akbar zegt: mijn moeder bleef altijd trouw aan de gemeenschap, khilafat en de khalifa van de tijd. Zij streefde er altijd naar de gemeenschap te dienen en haar belofte van wasiyat na te komen. Zij betaalde de hissa jaidaad tijdens haar leven. Elk jaar gaf zij aalmoezen namens de overledenen. Zij was gul in het helpen van de armen en deed dat in het geheim. Ze zei me vaak dat de arbeiders als mijn broeders en zusters zijn en dat ik voor hen moet zorgen. Zij onderhield altijd goede betrekkingen met haar familieleden en probeerde ervoor te zorgen dat hen nooit iets overkwam. Ze was regelmatig in het aanbieden van gebeden en voldeed aan de rechten van Allah en de rechten van zijn schepping. Haar schoondochter Naima Sahiba zegt: toen ons huis in de VS werd gebouwd, adviseerde ze dat we, voordat we enig meubilair kochten, in elke kamer en hoek van het huis vrijwillig gebeden moesten verrichten. Ze vervolgt: nadat mijn moeder was overleden, zei ze tegen me: beschouw jezelf nooit als iemand zonder moeder, want ik ben als je moeder. Inderdaad, haar liefdevolle, toegewijde en mooie persoonlijkheid was van die aard dat ze meer liefde aan mij toonde dan zelfs aan haar eigen dochters. Ze zou altijd adviseren om nooit de banden met khilafat te verbreken. Zij was op verschillende manieren aan mij verwant. Zij was de halfzuster van mijn grootmoeder van vaderskant. En als zodanig noemden wij haar Dadi. Ze was ook mijn tante van moeders- en vaderskant. Maar haar schoondochter zegt dat ze, ondanks deze relaties, altijd zei dat ze gehoorzaam was aan khilafat. Dit was niet zomaar een bewering, maar ze deed werkelijk recht aan haar band met khilafat. Ze gaf veel aalmoezen en ze offerde bijdragen voor Tahrik-e-Jadid namens ouderen, leraren en zelfs de arbeiders in Qadian. Wanneer een arbeider vertrok, stuurde zij hem weg met een mooi bedrag en vroeg om vergiffenis als er van haar kant een fout was gemaakt. Haar dochter Shahida zegt: onze moeder introduceerde ons van jongs af aan bij Allah de Almachtige en zei dat zelfs als we zoiets kleins als een schoenveter nodig hadden, we God de Almachtige erom moesten vragen. Ze adviseerde ons om ons te concentreren op het gebed en benadrukte het belang van het hooghouden van de eer van khilafat. Toen het tijd was voor de verkiezing van de khalifa, zei ze dat het niet uitmaakte wie de khalifa was. We moesten hem van ganser harte gehoorzamen. Ze zei ook dat we moesten bidden dat we een vruchtbare tak van de beloofde Messias a.s. zouden worden, in plaats van een dorre, verdorde tak te worden en een middel voor anderen om te wankelen. Vervolgens zegt haar dochter Nusrat Jahan: vanaf onze kindertijd hield zij altijd onze opleiding in gedachten. Als ze de heilige Koran aan het reciteren was, stopte ze bij een vers en legde de betekenis ervan aan ons uit of gaf ons advies in het licht ervan. En ze herinnerde zich onze ouderen altijd liefdevol. Zij herinnerde zich veel van hun unieke voorvallen die vol leidraad waren en zij vertelde die vaak aan ons.
Sadr Sahiba Lajna voor het district Lahore, Fauzia Shamim Sahiba, de dochter van Nawab Amatul Hafiz Begum Sahiba, zegt: zij was een buitengewone vrouw. Wanneer er een beroep op haar werd gedaan voor financiële bijdragen, was ze tevreden en gaf ze gul aalmoezen. Zij deed beloftes voor het geven van aalmoezen, het zij mondeling of door het op te schrijven op een klein stuk papier, en zij bood grote bedragen aan voor financiële bijdragen. Terwijl zij dit deed, vroeg zij om het aan niemand te vertellen. Zij leefde een eenvoudig leven en nam eenvoud in haar persoonlijke aangelegenheden. Sommige mensen dachten zelfs dat zij gierig was, maar hoewel zij zelf een eenvoudig leven leidde, was zij buitengewoon vrijgevig als het op het geven van aalmoezen kwam. Eens deed ik een oproep om bijdragen in onze omgeving voor de bouw van een moskee. Hierop stuurde zij een grote som die ongeveer 10 miljoen roepees bedroeg. Haar kleindochter Razia zegt: van onze kindertijd vertelde zij ons altijd over deugden en gaf ons leiding. Ze raadde ons aan om van jongs af aan te bidden om een voorspoedige toekomst te hebben. En ze raadde ons ook aan om te bidden dat we een deugdzame echtgenoot vinden. Als we een beetje verlegen waren om dit te doen omdat we jong waren, zei ze dat er niets is om verlegen over te zijn voor Allah de Almachtige en dat we open moeten zijn in het smeken van hem. Zij las regelmatig religieuze literatuur en vaak tijdens reizen reciteerde zij gebeden of coupletten die gebeden bevatten. Moge Allah de Almachtige haar zijn vergeving en barmhartigheid schenken en haar kinderen en de toekomstige generatie in staat stellen in haar voetsporen te treden. De volgende vermelding is van gerespecteerde Clara Apa Sahiba, echtgenote van Roland Seysenbaev Sahib, die de voormalige emir van de Jamaat in Kazachstan was. Zij is onlangs overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ataur Rab Jima Sahib, de missionaris in Kazachstan, schrijft: zij aanvaarde Ahmadiyyat in 1994-95. Zij kwam uit een gerenommeerde familie van Kazachstan. Haar man, de gerespecteerde Roland Sahib, was de eerste emir van de gemeenschap in Kazachstan. Hij was ook adviseur van de president van het land en een beroemd Kazachstaans schrijver. Clara Sahib zelf was ook een goede vertaler en schrijver. Zowel Clara Sahib als haar echtgenoot speelden een centrale rol bij de oprichting van de gemeenschap in Kazachstan. De gerespecteerde Clara Sahiba vertaalde de heilige Koran in het Kazachs. Hoewel het niet gepubliceerd kon worden, toonde het hoeveel zij van de gemeenschap hield en hoezeer zij wenste dat deze in Kazachstan zou bloeien. En zij zette zich tot het uiterste in om dit te bereiken. Zelfs in een verzet tegen de gemeenschap vermelden plaatselijke geestelijken altijd dat deze familie Ahmadis waren en dat zij verantwoordelijk waren voor het vestigen van Ahmadiyyat in Kazachstan. Clara Sahiba's dochter, Marhaba Sahiba, schrijft: ze was een zeer goede vertaalster. Ze was multigetalenteerd en had een sterke personaliteit en een goed karakter. In 1995 was ze een van de oprichters van het Kazachstaans culturele centrum genaamd Huis van Abay. Toen zij in Londen was, schreef zij een boek getiteld Kazachstan. En in die tijd werd zij aan de gemeenschap voorgesteld en kon zij trouw zweren in de handen van de vierde kalif Rahimullah Ta'ala. Zij vervolgt: zij was niet alleen een moeder voor haar kinderen, maar ook voor allen die bij haar kwamen voor hulp of advies. Nurum Taibek Sahib schrijft: ze was een moederfiguur voor de jonge Ahmadis, evenals voor alle Jamaat-leden in Kazachstan. Hij zegt verder: in de 10 jaar dat ik Clara Sahiba kende, merkte ik de eerste 3 jaar op dat zij buitengewoon gepassioneerd en ijverig was. Soms stond ze als een berg op om de Jamaat te verdedigen en was ze zeer betrokken bij het dienen van de Jamaat. Later was ze echter een tijd lang ziek en tegelijkertijd besteedde ze tijd aan het voorbereiden van verschillende boeken, enzovoort. Maar het was altijd haar constante verlangen om de Jamaat zoveel mogelijk te dienen en oprecht te blijven voor Khilafat en de Jamaat. Hij zegt verder: Roland Sahib en Clara werden erkend als symbolen van liefde voor de Kazachse natie en het succes en de uitstekende vooruitgang voor de natie.
Clara Sahiba heeft een enorme bijdrage geleverd aan de successen van Roland Sahib en hij is haar veel dank verschuldigd. Zij was niet alleen een zeer actieve Sadr Lajna, maar was ook de mentor van de eerste Amir Jamaat van Kazachstan. Hij zegt verder: ik herinner me hoe zij van 1996 tot 1999, of zelfs daarna, op voortreffelijke wijze een wekelijkse klas voor Lajna in het missiehuis organiseerde en ervoor zorgde dat zij aanwezig waren, waarin Lajna de missionaris vragen stelde en hun antwoorden kreeg. Vervolgens zegt hij, er was geen betere vertaler van Jamaat literatuur dan Clara Sahiba. Clara Sahiba was de beste Ahmadi onder ouderen en was een bron van spirituele empowerment voor de Ahmadi jeugd. Zij belichaamde de waarden van de Jamaat, of met andere woorden, zij belichaamde de ware geest van de islam. Zelfs in tijden van tegenspoed verloor zij nooit haar kracht en leidde zichzelf en anderen naar succes. Moge Allah haar zijn barmhartigheid en vergeving schenken. Moge hij haar inspanningen voor de verspreiding van Ahmadiyyat in Kazachstan laten slagen en moge hij haar gebeden aanvaarden. Vervolgens zal ik melding maken van Wing Commander Abdur Rashid Sahib, die vorige maand is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de gratie van Allah was hij een Musi. Zijn zoon Farouk zegt, zijn vaders naam was Babu Sheikh Abdulaziz, die diende als secretaris Majlis Karpardas. En de naam van zijn oom van vaderskant is Farzand Ali Khan, die werd benoemd als de eerste amir van Lahore in de geschiedenis van de Jamaat door Hazrat Muslim Maud. Zijn vader nam bayat in de handen van Hazrat Muslim Maud in zijn jeugd. Hij zegt verder over zijn vader: Rashid Sahib was het enige kind van zijn ouders. Zijn vader trouwde aanvankelijk en aanvaardde toen Ahmadiyyat, waardoor zijn vrouw hem verliet en hun 2 dochters met zich meenam. Daarna trouwde hij een tweede keer, waaruit Rashid Sahib werd geboren. Hij was zeer gehoorzaam aan zijn ouders en diende hen altijd ijverig. Tot aan de scheiding studeerde hij in Qadian. Toen de scheiding plaatsvond, kwam hij in Lahore aan met de konvooien van andere families en ging vervolgens met zijn ouders en andere vroege kolonisten naar Rabwa. Rond 1954 werd hij benoemd bij de luchtmacht en werd hij op verschillende luchtmachtbases gestationeerd, waar hij ook woonde. Hij verklaarde openlijk dat hij een Ahmadi was. Hij werd door de Pakistaanse regering naar Libië gestuurd voor een deportatiemissie. Ondanks het feit dat in zijn dossier duidelijk stond dat hij een Qadiani was en niet mocht gaan. Niettemin stuurde zijn officier hem toch en zei dat er geen andere officier van zijn kaliber is. Hij vervolgt: mijn vader vertelde me eens dat hij de Pakistaanse ambassadeur in Libië moest ontmoeten. Toen hij het kantoor van de ambassadeur binnenkwam, zag hij dat er een aantal boeken en pamfletten in de Arabische taal gedrukt waren, in oppositie tegen de Jamaat. Hij vroeg de ambassadeur zeer moedig naar die lectuur en waarom die daar aanwezig was. De ambassadeur antwoordde dat het niets was om zich zorgen over te maken en dat het allemaal zinloze literatuur was. De regering van Zia-ul-Haq had het gedrukt en opgestuurd om het te verspreiden in deze landen en in andere Arabische ambassades. Hij zegt dan dat in 1982, na een van zijn verslagen, toen Hazrat Khalifatul Masih IV in Spanje was, Huzoor met zijn eigen hand een brief schreef waarin hij hem benoemde tot amir van Libië. En zo werd hij de allereerste amir daar. Naast het aanbieden van gebeden, zoals dat een plicht is van een gelovige, was hij zeer regelmatig in het reciteren van de heilige Koran en het geven van aalmoezen. Zelfs voor zijn overlijden zorgde hij ervoor om zijn Hissa Ahmad af te betalen. Hij doneerde aan Waqf Jadid en Tehreek Jadid van hemzelf en ook namens oudere leden. Zijn zoon zegt dat hij een voorval van Hazrat Khalifatul Masih II aan hem vertelde
en schreef hem dat bij een gelegenheid in de begindagen van Rabwa, Hazrat Khalifatul Masih II hem opbelde tijdens de zomermaanden. Hij zegt: toen mijn vader de kamer binnenkwam, lag zijn heiligheid op de plammat en toen hij opstond, had de plammat sporen op zijn lichaam achtergelaten. Hij zegt dat we door deze gesprekken een sterke band van liefde en gehoorzaamheid jegens Khilafat in onze harten ontwikkelden, wat een diepe impact op ons had. Hij ging in 1984 als squadron leader met pensioen bij de luchtmacht en ging in Rabwa wonen. Hij diende enige tijd in de afdeling van Sadr Umumi en Qaza Office. Hij ontfermde zich over de armen en zorgde voor ieders behoeften. Zijn zoon zegt dat het laatste advies dat hij gaf voor zijn vertrek was om voor de armen te zorgen. Mogen Allah de Almachtige zijn vergeving en barmhartigheid schenken en zijn kinderen in staat stellen zijn goede daden voor te zetten. De volgende begrafenis is van Zubaida Begum Sahiba, echtgenote van Karim Ahmed Naim Sahib uit Amerika. Ook zij is vorige maand overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zij was de jongere schoondochter van Dr. Hasmatullah Khan Sahib. Ze was een vurige toegewijde van Khilafat en een zeer vrome en oprechte vrouw. Bij de gratie van Allah was zij een Musia. Zij werd overleefd door 3 zonen en 2 dochters. Een van haar zonen is Monim Naim Sahib, voorzitter van Humanity First USA. Zij was ook de schoonmoeder van Dr. Abdul Mannan Siddiqui Shahid Sahib. Haar dochter Amatul Shafi, echtgenote van Dr. Abdul Mannan Siddiqui Sahib, schrijft: ze had de gewoonte om liefde te tonen aan iedereen. Ze bad voor hen, gaf hen advies en zorgde altijd voor de armen. Ze had de bijzondere eigenschap zeer liefdevol te zijn voor alle familieleden, of ze nu nauw verwant waren of niet. Zij verrichtte regelmatig het tahajjud-gebed sinds zij jong was. Zij bracht haar leven door met het stellen van haar vertrouwen in Allah de Almachtige. Vanaf onze kindertijd zagen wij dat zij de vrijdagen doorbracht met vurig bidden. Ze had altijd de zorg om haar aalmoezen op tijd te geven. Mogen Allah de Almachtige haar zijn vergeving en barmhartigheid schenken en haar kinderen in staat stellen haar goede daden voor te zetten. De volgende begrafenis is die van Hafiz Ahmed Ghuman Sahib, die onlangs overleed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij had een bijzondere belangstelling voor het lezen van de vertaling en commentaren van de Heilige Koran. En hij las alle boeken van de beloofde Messias a.s. Hij had de eer om zijn dienst te verlenen aan zijn geloof in Rabwa. Hij was zeer punctueel, gastvrij, vriendelijk voor kinderen, uiterst bescheiden en zeer hardwerkend. Hij was altijd bezig met het gedenken van Allah. Een bijzondere eigenschap van hem was zijn dienstbaarheid aan Allah's schepping. En hij verdroeg lijden om anderen troost te schenken. Hij was een Musi bij de gratie van Allah Almachtig. Hij wordt overleefd door zijn vrouw, 3 zonen en 3 dochters. Een van zijn schoonzonen, Kashif Hamid Bajwa. Kashif Hamid Bajwa dient hier als een missionaris in het PS-kantoor. Hafiz Sahib's dochter Amatul Qudus zegt: nederigheid en bescheidenheid waren zijn kenmerken. Hij droeg bescheiden kleding, zijn huis was bescheiden, zijn eten was eenvoudig en hij schuwde altijd arrogantie. Hij was altijd begaan met het helpen van de armen. Ondanks zijn beperkte middelen zou hij minder uitgeven aan zichzelf en meer aan de armen. Mogen Allah de Almachtige hem zijn vergeving en barmhartigheid schenken en zijn kinderen in staat stellen zijn goede daden voor te zetten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر